Wilst Yvette het wetter opziekert, gaat Jan het liefst naar de Vogelsta. Zijn leven lang al bestudeert de besten om ze zo goed mogelijk na te tekenen of er sculpturen van te maken. Nou, zo komt het de voetbal niet ben. Ik kon het nooit loslaten. Ja, als ik een dag na teken heb ik net niet een dag geleefd. Liet ze tekenetjes, ja, dat ben ik gewoon een beetje bezig. Dat vond ik wel leuk. Ik denk ergens hoe wie dat in de wereld. Jan had de rest van de natuurrijk hut nodig om de extreme drukte in zijn holle te bedimmen. Toen ik jong weer, wie dat een ramp. Maar ik krijg geen ADHD, dat heb ik helemaal niet. Maar op een gegeven moment denk ik, het broest in mijn hollen. Soms denk ik mijn hollen wel eens door. En op een gegeven moment, nou ouder wordt, is het beheersbaar. Dus dan krijg je het beter over zien. Vorige week al wie er druk aan het lasje om te een goed zelfsportret te komen. Intussen is dat haast klaar. Nou, hij begint bij de finishing touch. Ik krijg nou klaar en ja, ik zit nou te denken, nou, hier een paar plukjes hier en dat moet hem ongeveer wijzen. Voor het tweede pad van de opdracht is hij aan het tekeningslijn. Dit is die blik op de wereld door things in cartoons? Of dat cartoons. door just nooit nijs en dan... Ja, sugar nice en dan verflits ik... Dan is dit wat in die holle gebeurt? Ja, ik heb al een beetje opskeund wat ik precies wil en dan komt op deze rol te staan.